serieus. Perfect. Slijm gaat vanzelf aan elkaar. Dus doe maar 1 keer erin. Dan maken we 1 lekker slijm. Dat is saai. Heren, je binnen de fikse opa's. En wat doen de fikse opa's? Je hebt het werk al dien. Wat ga je hem dien al hier? Bij de energiebezuinigingsacties hebben wij al gezien. Oké, en wat ga je hem al hier van mankementen doen? Werd je hem wat aan het wankoen? Ja, dat volg je helemaal omgebracht. Dat zie je. Dus het heeft wel vertuten die en al hier. Ja, je hebt ook... Meestal minder dan niet. Mooi zo. Nou, daar gaat het. Wat gebeurt hier, juf? Nou, door de Dansen dingen rozijnen. en daardoor gaan ze dus de hele tijd heen en weer. En ga je hem thuis ook al hier proefjes dien? Nee. Nee, je hem net? Nee? Kijk die. Oh ja. Ja, en die komt een beetje los te zitten en dan gaat hij weer omhoog. Kijk, en die gaat weer omhoog. Ja, die gaat En dan gaat hij weer naar beneden. Wat gebeurt hier allemaal? Nou, ik ben Ties, ik ren een stage in groep Fjouwer. En we hebben een aantal weken met het energieproject bezig geweest. En hoe ga je er goed mee om? En dit is de afsluitende dag. En toen hebben we met alle stagiairs zijn, we maken ze alle keer een proefje. Ik denk alle keer een proefje die we mooi en voor de bank en uitvoeren. Nou heb ik dacht bij mezelf van hoe kan je een ballon opblazen zonder dat je hem omruit en zonder dat je de stroom verbroekt. En ja, bakpoeder maar wetter, daar gebeurt helemaal niks. Deze, baking soda maar wetter. Nou, je wilt wel stellen, er gebeurde ik niks. Maar toen de laatste fles, azijn, met baking soda, als dat samenkomt, dan krijg je eerst druk. En dan komt die druk omheen en dan blaast de ballon schaal. Wij werken in mijn energiecoöperatie. Dus dat ja, zoals vaak de Husum is een energiecoöperatie, maar we zitten in voorstukken. De coöperatie wil opwekprojecten realiseren. En wat wij uiteindelijk wat die coöperaties willen is dat die stroom bij de leden opgejocht wordt. Ja, en wij binnen daar hier uit handels. We zijn een eigen energiemaatschappij opgejocht. En daar zijn we energiebedrijf die de energie van ons. Dat is al je mede-eigenaar van. Ze leveren de stroom aan ons. Wij aan leeftijd. Ja, wij als ervaren, de meeste is het waar, maar wij leveren van energie. Waar de tarieven in de lijst zijn bekend, iedere maand. Wat wij variëren in of met de IR-contract in de zin van hey, wat kost ons IR-contract en wat kost ons IR-contract bijvoorbeeld bij een collega. En dus de koers heel mooi zien van dat energie, dat die crisis is, maar die lezen heel dicht bij elkaar. Cola bij. Jesper zit lekker bij. Oké. Oeh, ik kan Een cola beetje maken. water bij doen. Je hebt geen water. Je hebt geen water. Oh, ging een beetje in. Kijken. Dan een beetje zonnebloemolie. Wat gebeurt er dan? Wat denken jullie dat er gaat gebeuren? Proeven? Nee, wat denken jullie? Ik wil nadenken. Zal ik hem even Gewoon op, een hele grote bubbel. zal ik hem even op het lampje neerzetten? Slime. Ik denk slime. Kijk, dit is water met zonnebloemolie. Wat gaat er gebeuren? Kunt u uzelf ook even voorstellen? Mijn naam is Lenny Algemade. Ik ben klimaatburgemeester van de gemeente Leeuwarden. En u bent? En wat doet nou een klimaatburgemeester? Hoe die? Wat zijn de taken? Nou, ik ben voor mijn werk doe ik eigenlijk al heel veel voor duurzaamheid. Dus ik ben echt op de Leeuwarden energieagenda. En ik ben heel erg daarnaast bezig met bewustwording. Bewustwording voor onze eigen collega's en bewustwording voor de inwoners van de gemeente Leeuwarden. Dus ik organiseer eigenlijk allemaal bijeenkomsten waarin duurzaamheid het onderwerp is. Dat als je spetter, dat het niet op je kont lijkt. En hou hem vast, pak je goed. En dan ga je rustig beginnen. Dan ga je steeds sneller. Steeds sneller. En als het stokje op wordt getild, kun je zien hoeveel slijm je al hebt. En dan hou je het eraf. En dan ga je het prikken en roeren en dan wordt het groter en groter. En je duwt steeds harder, want op de bodem ligt ook nog
vloeistof. En het moet allemaal door elkaar gemengd worden. Ja, kun je dat? Ja. Hou je bakje vast, niet vergeten. Dat slingert zo van de bak. 3, 2, daar gaan we. Oh, die paard mooi. Je bent de energiecoach van de gemeente Leeuwarden. Energiecoach gemeente Leeuwarden. En wat doe je allemaal? Ik kom met mensen thuis. Ik help ze te besparen. En- breedste zin van het woord. Oké, wat kan je dan voor ze doen? Nee, ik denk dat het grootste deel is een soort bewustheid creëren. Wat doen mensen zelf? Hebben ze zelf door wat ze verbruiken en hoe ze verbruiken? En als je dat inzichtelijk krijgt, dan kun je daar En dan heb je hier op tafel allerlei materialen te liggen. hulpmiddelen eigenlijk. En wat doen die hulpmiddelen? Nou ja, tochtstrippen, dat kennen we natuurlijk. Daarmee kunnen we toch tegenhouden. Allemaal hulpmiddeltjes om inzichtelijk te krijgen voor jezelf wat je nou eigenlijk aan het doen bent. Ja.